Mooi vod. Mooi Matteo. Goeie. Wat bent u nu aan het doen? Ik ben nu aan het vliegen met mijn modelvliegtuig. Ik vind het de spannende. Het mooiste is als het allemaal heel blijft, maar het spannende, een goede start, je oefeningetjes doen, je behendigheid onderhouden en weer netjes aan de grond zetten. Alsof je een echt vliegtuig doet. Eigenlijk zou je, als je een bril opzet met een camera in het toestel, ben jij de piloot. Soms ben je de controle kwijt, door wat voor omstandigheid ook. En dan gaat hij naar beneden en dan kun je de stukken weer bij elkaar zoeken. Dan heb je weer winterwerk om het op te knappen. Vooral je hoofd leegmaken. Je denkt aan niets anders dan aan dat toestel. En dan weer op de grond.